Merken tevreden met resultaat WK. SPO Venray in gesprek met ouders over social media. Het is vandaag 1 november, dit is het Pelemaasjournaal. Het bestuur van carnavalsvereniging De Pielhaas heeft besloten om de Wakkere Pielhaas dit jaar uit te reiken aan het Sint-Nicolaasgilde. Deze prijs wordt jaarlijks uitgereikt aan een persoon of vereniging die zich onderscheiden heeft op sociaal of cultureel gebied binnen de Venrayse gemeenschap. Het Sint-Nicolaasgilde verdient deze prijs omdat de leden er ieder jaar voor zorgen dat de activiteiten rondom het verblijf van Sinterklaas goed geregeld zijn. Zo bedenkt het gilde een thema en hebben zij contact met Sint en Pieten over wat er van ze verwacht wordt. Verder onderhouden ze contacten met allerlei andere verenigingen en organisaties om ervoor te zorgen dat de jaarlijkse intocht een succes is. De Wakkere Pielhaas wordt volgende week zondag op de 11e van de 11e uitgereikt in de foyer van de Schouwburg na de opening van het carnavalseizoen. Martijn Merken is terug in Nederland na zijn avontuur in Vietnam. De taekwondoka van de Venrayse vereniging Tong Il werd vierde op de wereldkampioenschappen voor militairen. Deze week trainde Martijn weer voor het eerst bij de vereniging. Met een jetlag en de kou was het weer even wennen om terug in Nederland te zijn. Ondanks het feit dat hij net naast een bronzen medaille greep, is de Venrayaar tevreden met zijn prestatie. Uiteindelijk ja, absoluut wel. Ik kan niks anders zeggen dan met de voorbereiding en toch de blessures van tevoren dat dit eigenlijk bijna het meest haalbare was. Natuurlijk nog niet helemaal, want ja, de derde plek die was wel heel erg dichtbij en dat is toch een beetje zuur natuurlijk. En die bronzen medaille was inderdaad dichtbij. In de halve finale verloor Merken de partij met 14-0 tegen de uiteindelijke wereldkampioen. In de strijd om het brons trof Merken Rivas Carlos uit Venezuela. Carlos won deze wedstrijd met een nipt verschil. Nou, bij taekwondo werken we natuurlijk met wat puntensystemen. De stand was in eerste instantie 8-7. Voor lichaamstreffers worden de punten geregistreerd middels een automatisch systeem. Maar voor hoofdtreffers worden die nog steeds via scheidsrechters gejureerd. En in de laatste paar seconden maak ik nog een hoofdtreffer. Die werd alleen niet toegekend door de scheidsrechters. En dat was best wel zuur. Toch kijkt Martijn terug op een mooie ervaring en goed WK. Merken begint weer aan een frisse start en traint nu voor het landelijk kampioenschap dat in 2013 op het programma staat. Nou, ik hoop volgend jaar gewoon lekker met NK mee te kunnen doen. Het grootste nadeel is dat het militaire equipe taekwondo ophoudt te bestaan. Bezuinigingen natuurlijk ook, dat is natuurlijk door heel Nederland wel het probleem. Dus we gaan lekker bij de club trainen en we gaan lekker nationaal en eventueel internationaal wel wat wedstrijden draaien. Restafval wordt duurder dan de groene bak. Per 1 januari 2013 komt er een prijsverschil tussen de groene en de grijze afvalcontainer. Het college komt binnenkort met een voorstel waarin de groene bak goedkoper wordt en de grijze juist duurder wordt gemaakt. Door het duurder maken van de grijze afvalbak neemt de kans op illegale afvaldump toe. Tevens bestaat het gevaar dat de groene bak wordt vervuild met allerlei restafval. Het college beseft dit. Daarom wordt er extra ingezet op bestrijding en opsporing van afvaldump. Sinds vorig jaar zijn er overlastboa's in dienst. Zij hebben dit jaar al 70 boetes en schikkingen uitgedeeld. Toch zijn hierdoor nog lang niet alle problemen opgelost. Daarom wordt de capaciteit voor toezicht op afval volgend jaar uitgebreid. SPO Venray is gestart met een reeks van 4 paneldiscussies om actuele thema's over het gebruik van social media op basisscholen aan te snijden. Met deze informatie heeft SPO Venray bouwstenen voor social media beleid en een lespakket. De aanleiding van deze aanpak was het feit dat er vragen kwamen van ouders en kinderen over wat wel en wat niet mag op school met betrekking tot het gebruik van sociale media. Wat mag wel met Facebook en twitteren? Mag ik bij de meester op zijn Facebook staan of niet? Dus gewoon dingen uit de praktijk waar kinderen mee bezig zijn om vragen, wilden wij heel graag een goed antwoord op geven. Om hier een goed antwoord op te geven, heeft SPO Venray besloten ouders hierbij te betrekken. Het gebruik van social media beperkt zich immers niet alleen tot de school.
En dan is het goed dat ouders en school, zoals ook op andere terreinen, één lijn gaan trekken. Of zoveel mogelijk één lijn gaan trekken. En we hebben gezegd van nou, we willen heel graag met de ouders de diepte ingaan. En we denken dan aan wat vinden ouders van het gebruik van telefoon op school. Wat vinden ouders belangrijk dat er wel gebeurt, wat er niet gebeurt. Wat vinden ouders van het gebruik van de iPad op school. Wat vinden ze van, mogen wij met de kinderen gaan Facebooken of twitteren. Kortom, we willen dat heel graag met de ouders bespreken. En dan geeft dat heel veel informatie voor SPO Venray. En dan gaan wij kijken van welke punten halen wij eruit. Om in ieder geval op schoolniveau daar de goede dingen in te doen. Maandag was de eerste discussie met ouders, leerkrachten en directeuren. In 2013 verwerkt SPO Venray de informatie in de gedragscode. Tot zover dit PLMS-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 12 uur 's middags. Vrijdagavond om 7 uur is de eerstvolgende nieuwe uitzending. Zo dadelijk nog het weerbericht. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vrijdag is het half tot zwaar bewolkt met veel wolkenvelden, stapelwolken en opklaringen. Op een bui na is het gedurende de dag droog. Vooral 's avonds raakt het geheel bewolkt en er zijn perioden met regen. De middagtemperatuur is circa 10 graden. Zaterdag is het bewolkt en gaat er veel regen vallen. Namens het hele team wens ik u nog een fijne avond.